Helen, wil je een pepermuntje? Oei. Hier, klootzak. Wat is dat? Het wordt steeds zo vies. Er zit geloof ik iets in mijn machine. Hoe kan dat nou? Dat heeft vast iemand erin gestopt. Nou, ik dacht dat ik intussen alles had meegemaakt. Je bureaula, je ordner, je kaartenbak. Maar dit is je reinste vernielzucht. Je machine. Zal ik hem niet even schoonmaken? Schoonmaken? Maar hebben jullie dan helemaal geen gevoel? Die machine is naar de bliksem. Zo, nou, tot morgen. Pas op. Wees nou kalm. Doe nou. Smeerlapper, ga weg. Weg.
is toch een grof sandaal. Oh, ze zitten je gewoon uit te dagen. Nou. Ja. Als je ze maar even raakt, slaan ze dwars door je motorkap. Dat is er gewoon om te doen. Je was niks lief vandaag. Beloof me nou dat je verder kalm rijdt, hè? Ik zag het straks al aankomen. Het is altijd hetzelfde. Het doet het er gewoon om. Eerst asbak. Oh, ik ben blij dat je hem bij je hebt. Ga je hem nog eens aan flarden? Weer zo'n tikje tegen zijn bumper zeker. Nou, dan gaat zo'n grote wagen uit die voorop zijn. Trouwens, ze komen vanavond. Vertel het hem dus zelf een keer. Dat hij zijn auto fatsoenlijk neer moet zetten. Ik heb er van die lekkere nootjes gekocht voor vanavond. Wat zei je? Ik? Niks. Oh. Begrijp niet wat ze hier te zoeken hebben. Maar jij niet begrijpt wat normale gezelligheid is. Dat ieder normaal mens kennissen heeft. Behalve jouw vriendin natuurlijk. Die staat erboven. Die is zo geweldig. Maar dit is wel precies een paard. Dat vond Riet ook. Ze wist niet wat ze zag toen die jullie laatst in de stad tegenkwam. Moet het op, hè? Dat wordt je 12e keer. Ik maal nu eenmaal graag in het voren. Als je voor volgend jaar kerstmis maalt, kan je ze beter gemalen kopen. Bonen zijn veel geuriger. Dat weet iedereen. Die snoeischaar heb je geloof ik nog voor jullie? Ach nee, dat zijn die mensen die achter ons woonden. Waren dat niet die huigelaars? Jawel, maar ze waren gek op Ger. Vooral die kinderen. Altijd bij oma Ger op schoot. Ja, Ger kan reuze goed met kinderen opschieten. Dat doet me denken aan kennissen van ons. Die met die grote hond? Ja. En wat bleek nou? Die man was helemaal geen Ger, Riet is net aan het vertellen over die kennissen van ze. Weet je wel? Die met die grote hond. Ja. Die man was helemaal geen hoofdvertegenwoordiger. Zo'n klein baantje. Wat zielig voor zo'n vrouwtje, hè? Nou, die viel ook tegen, hoor. Ja. Nou. Je lag wat op de grond. Er ligt niks. Je moet gewoon een beetje uitkijken. Het hele derde kwartaal. Ga jij je onmiddellijk wassen? Nou, dat gekruk met die bekertjes ook. Oh ja, een paar klanten meer of minder. Nicolon, ik heb het zo warm. Mag het raam een stukje open?
Natuurlijk, Helen. Dat hoef je niet te vragen, hoor. Maar als je het allemaal niet koud krijgt. Nee, hoor. Daar is de stok. Ik doe het zo, hè. Kunt u me misschien een klein stukje optillen? Misschien kan je dat toch beter even die stok pakken. Die is er voor je. Ja, Frans. Oh, daar komt iemand. Dag, Helen. Goedemiddag. Dag, meneer Klok. Dag, meneer Klok. Zijn die twee nou echt? Oh, dat is smakelijk. Eerst snijden ze zich in de vingers met die inktpatronen. En nou dit weer. Offersmaker heet hij. Nou, zo'n naam vinden ze bij inkoop machtig interessant. Nou, of hij ook schrijft. Je weet niet meer waar je aan toe bent. Dat is het rampzalige. Bij mij net zo goed. Vandaag is het dubbele regelafstand. Morgen moet het op 1,5. En overmorgen komt er een gek die dubbel weer mooier vindt. Weet je wat het is? Er zit geen beleid achter. Het is een pure chaos. Als die mensen eens 1 dag zelf met de spullen werkten. Ik heb dat geknoeid de hele dag voor mijn neus. De zwijnenstal die ze ermee maken. En? Smaakt het? Ja, dank u. Hoe is het eigenlijk met die 10.000 kilometer beurt afgelopen? 47 gulden. 47? Nou, dan moet die monteur wel een oogje op je hebben. Breng die van mij voor het dan ook maar. Nee? Ik denk dat ik genoeg heb. Oh, ik ben er ook hard aan toe. Als ik vanavond thuis ben, dan zit ik er toch gauw zo'n kleine 50 kilometer overheen. 47. Ik zit vaak boven de 60. Snelheidsmaniak. Gulden bedoel ik. 60 gulden. Bij die beurten. Ger, dat weet ik toch wel. Ik moet er toch om denken dat ik zo op kantoor even bel. Het is het behoud van je wagen. Ik maak altijd een notitie. Maar ja, als ze hier geen tijd geven je agenda op te slaan, dan houdt alles op. Het wordt tijd voor een privésecretaresse. Als ik jou maar kon krijgen. Die jonge dingen dan? Reken maar dat die een man verwennen. Zo'n oude ook? Een man van middelbare leeftijd? Dat vinden ze het einde. Ik heb er bij mij nog wel een paar over. Die zitten toch maar de hele dag hun lippen te stiften. Ik ga liever gewoon dood. Die aangeklede kapstokken. Alsjeblieft. Dankjewel. Kunt u het misschien hier even in doen? Morgen. Meneer Klomp, ik kan hem er niet goed overheen krijgen. Ja, wat stom van me. Zo past hij precies. Maar moet de stekker er ook niet uit? Nee, als je je machine goed uit hebt gezet, mag die er wel in blijven. Oh, even kijken hoor. Oh, geef mij hier. Oh, ben ik toch een knurft, hè? Dag, mevrouw Beekhuis.
Sorry. Wat een raar kind is dat toch, waar je mee naar buiten kwam. Wat Becky van er. Zo armoedig. Erg ordinair, hoor. En zoals ze die jongens loopt uit te dagen. Helemaal niet. Het is een heel aardig kind. Enige van het hele stel die nog een beetje hersens heeft ook. Nou. Ja, wat nou? Het is gewoon een impulsief ding. Heerlijk spontaan. Die hele mentaliteit, die kan jij... Nou ja, die is anders. Eigenlijk kijkt ze op die jongens neer. Weet je hoe ze die jongens noemt? Tegen mij? Die slappe hap. Die slappe hap. Die slappe hap staat er anders iedere dag compleet op te wachten. Ja, dan kan je haar toch moeilijk kwalijk nemen dat ze er leuk uitziet. Laten we er maar over ophouden. Ik vind dit het fijnste van de hele dag. Dat stukje samen. Wat komt ervan als je je aandacht niet bij de weg houdt? Hoe vind je hem? Prachtig. Dat je dat kan. Doe maar om. Het is je tijd. Het is bij 6. Toch zie je dat verkeerd van. Je moet echt niet denken dat zo'n Helen iets om zulke jongens geeft. Die heeft er heus al beter in een kladboekje staan. Ik hoop het voor je. Hoe bedoel je? Dat jij erin voorkomt. Wat? Ik? Je hebt wel een beetje last van oogkleppig, hè? Ja, en jij van vrouwelijke logica. Eerst meneer Klom. Dan meneer Stok. Oh, dankjewel. Deze. Nee, deze. Of die. En die is natuurlijk ook het einde. Nee, deze. Wat stom van me. Ik vind het nog wel een mooiste pak. Zal ik even een doekje halen? Dat spatje, dat ziet niemand meer. Voor uw bureau? Die paar kruimeltjes, het is al weg. Ik dacht dat mevrouw Bekers altijd met u meedeed. Nee, dinsdags komt ze met haar eigen wagentje. Dan mag ze eerder weg naar de dokter. Dat komt goed uit. Ja. Hoezo? Anders had ik het lang niet zo leuk gevonden. Achterin. Wat zalig zo'n wagen. Ik ben al te ver. Ik had er daar uitgemoeten. Oh, ik was het helemaal vergeten. Dag Helen. Tot morgen dan maar weer. Maar morgen is geen dinsdag. Dan kan ik mijn fiets net zo goed weer laten maken. I remember that you care, and then the sun break through. Abraham in collegiaal gesprek met Ted de Braak, die bezig is met een grote theatershow. En zo gaan we met al die bekende mensen praten, heel lang. We beginnen om 8:30 en we gaan ermee door tot 11 uur 's avonds. Een avondvullende show van louter coryfeeën in petto, woensdagavond, avond. Is makkelijk.
Is het zo goed, meneer Klomp? Ja, prima. Ik wou dat ze er allemaal zo precies op waren. Ja, maar moet het hier eigenlijk ook niet? Bij. Hier bedoel ik. Nee, dat is goed zo. Dag, mevrouw Beekhuis. Nou, Helen, tot straks, hè. Op tijd komen, hoor. Was gisteren om 5:30. Goed zo. Kijk, wat ik zo belangrijk vind is dat zij zich de mensen niet te goed voelt om eens wat te vragen. Je zal ze bij mij de kost geven die vinden dat ze het na een weekje wel in hun vingers hebben. Deze plaats is nog vrij. Mevrouw. Toch is het vreemd, hè? Dat zo'n jong kind, hoe zal ik het zeggen? Nou, zit je wel hoog, zeg. Nee, zo moet je dat niet zien. Kijk, ik zat er eerst zelf ook een beetje raar tegenaan te kijken. Dat ze zo anders is als de anderen. Dat ze zo weer meer belangstelling heeft. Zo weer meer pit. Maar weet je wat ze me vanmorgen vertelde? Dat ze verliefd op je is. Nee, daar heb je het nou. Mensen zijn zo gauw met hun oordeel klaar. Ze vertelde me dat ze haar vader heeft verloren. Verleden jaar kerst. Dat verklaart voor mij een heleboel. Hier, om een beetje te kalmeren. Hé, nieuw? Ja, dat geeft niet. Die rug van me, die zou gewoon eens 1 keer goed moeten uitzieken. Maar ja, dat kan nou eenmaal niet. Als je weet wat er uitgaat als ik er 1 dag niet ben. En wat moet ik 's middags? Als jij niet aan de zaak bent, denk je daar wel eens aan? Ook een stukje, meneer Klomp. Nee, dank je, Helen. Ik heb een handen vol. Nee, dat is net. Ik stop het er wel even in. Vind je hem leuk? Nou ja, mijn smaak is het niet helemaal, hoor. Maar zo'n oude lul als Klomp, die vindt het natuurlijk wel leuk, ja. Ik word anders wel een beetje zenuwachtig van. We kunnen het toch net zo goed morgen doen? Nee, dat kan je niet doen, want hij staat echt op springen. Meneer Klomp, ik heb van meneer Braam toestemming om na 5 even onze stencilmachine te gebruiken. Ik zit op een zwemclub en nu hebben we verkiezingen. Nou, als meneer Braam het goed vindt. Ja, maar die is al naar huis en nou kan ik de inkt niet vinden. Ik kijk wel even. Ik ben wel lastig, hè? Lastig? Ik wou dat ze allemaal zo lastig waren. Oh, was dit hem? Nee hoor, dit is alleen maar een proefje. Volgens mij moeten we deze hier een kwartslag meer geven. Het kan me eigenlijk niks schelen of er wat opkomt.
Oh ja, mevrouw Beekhuis. Meneer Klomp die liet vragen of u even naar de stencilkamer wilde komen. Oh, Ja? nou. Dankjewel. Oh, meneer Klomp, eindelijk. Oh. Ik kan nou beter naar huis gaan, Helen. Ja. Het spijt me. Dat jij nu op eigen verzoek met vervroegd pensioen bent gegaan, Klomp, daaraan ligt natuurlijk een menigte van oorzaken ten grondslag. Alle reorganisaties, fusies, wrijvingen, inspraakprocedures hebben de laatste jaren veel van ons geëist. Maar wat ik in jou nou zo fantastisch vind, Klomp, dat jij gewoon bent doorgegaan. Simpelweg heb jij je steeds ingezet voor de zaak die ondertussen toch door moest draaien. En dat heb je niet alleen gedaan met je beste krachten, maar juist met dat kleine beetje meer. En nu is het eigenlijk zo tragisch dat dat kleine beetje meer voor jou een beetje te veel is geworden. Volgens mijn diepste gevoelens moeten we dan ook daar de oorzaak zoeken waarom jij nu, buiten de running moet. Maar ik wil ook niet nalaten te wijzen op de enorme verdiensten van mevrouw Klomp, die haar man altijd door dik en dun heeft gestimuleerd. Wij gunnen het haar ook van harte dat zij nu in ieder geval als enige profiteert. Krijg je nou niet een beetje medelijden met zo'n man? Hele dagen tegen het vark aankijken. En dan de tussensmachten naar de hete lipjes van Beekhuis. Hartelijk dank. Klomp, beste kerel. Wat jij ons hebt gegeven, dat prachtvoorbeeld van inzet, van loyaliteit, van teamgeest, van spirit, van engagement in de ware zin des woords, dat is iets wat ze ons niet gauw zullen afpakken. Ik heb een pakje voor hem. Dus ik kom niet. Nee. Actually, I think that's very inappropriate. Ik durf het haast niet te geven waar zijn vrouw bij staat. Je weet wat voor raars erin zit. Nou, laat het dan maar even aan mij over. Dan speel ik het hem confidentieel in handen. Dat je daar dus net zo hard op zou werpen als op je werk. En ik heb uit betrouwbare bron vernomen dat dit gevalletje hier jou daarbij goed van pas zal komen. En het spijt me meer dan ik kan zeggen. En dat is geen holle frase, maar het komt ons allen zoals we hier staan regelrecht uit het hart. Klomp, beste kerel, het gaat je goed. Mooie gek. Ja, wachten. De koffer. Een viskist. Wel bedankt. Meneer Klomp, mevrouw Klomp, ik zal het kort maken, hoor. Maar het zij mij als uw opvolger niettemin gegund om gewoon à l'improviste met een paar welgekozen woorden u te bedanken. Ten slotte ben ik door uw vervroegde pensionering wat eerder aan de beurt dan normaal, hè? En Heel op. bekijken. Was het lappen? Ik ben ervan overtuigd dat ook u vast en zeker nog vaak terug zult denken aan
alle leuke dingen die we hier samen hebben meegemaakt. Ik maak me sterk dat er hier en daar onder de vrouwelijke collega's nog wel eens een traantje zal worden weggepinkt, hè? Ja. Ik weet bijvoorbeeld nog goed, dat was geloof ik juffrouw Smulders. Ja, Van het klooster, daar kunnen wij natuurlijk nog heel lang over door blijven bomen, maar ja, ik stel voor dat we dat in een beetje meer informele sfeer zullen doen, hè? Ja, natuurlijk. Ja, kijk, sorry hoor, maar iedereen wil natuurlijk nog zijn zegje zeggen. Meneer Klomp, het gaat u goed. Mevrouw Klomp, het allerbeste. Meneer Klomp, proost. Van harte beterschap en een vruchtbare levenshoudend. Hier, meneer Klomp, dit is voor u. U laat het vallen, meneer. Een kleinigheidje maar, hoor. Oh, wat prachtig, hè? Dank u wel, meneer. Alsjeblieft. Baard. Ger, hier bij je penretour. Het leek me kiezer je kleinere attenties te vernietigen, liever dan ze ook terug te zenden. Gelieve met de gebreide sjaal even zo te handelen. Ik dank je dat je althans nog de fijngevoeligheid hebt kunnen opbrengen om me niet te dwingen langer met jou onder één dak te werken. Het gaat je goed. Fanny. Gaan we gezellig naar het winkelcentrum? Nou, ik heb nog genoeg te doen, hoor, ja. De dokter zei ook dat het heel gewoon is wat je hebt. Dat is een terugslag. Er zijn hele onderzoekingen over. Maar ze schijnen er nog lang niet uit te zijn. Nou is het genoeg. Je hoeft daar niet de hele dag de verdrukte onschuld uit te hangen. Moet je er voor mij ook een hel van maken? Die onzin. Allemaal door dat paard. Je bent toch geen klein kind? Zoek er wat anders als je per se niet wil gaan vissen. Zo'n dure kist. Ik heb ze niet verteld dat ik zo dol op vissen was. Maar iedere man heeft toch hobby's? Had jij ze dan aan hun neus willen hangen dat jij alleen maar als een klein kind met je kaartjes en je mapjes en je prikkertjes... of dat je zo graag voor de tv hangt? Ja, hadden we nou waarschijnlijk een nieuwe gehad. Denk je? Maar dat is toch veel duurder dan zo'n hengel? Dat is helemaal niet waar, je kan het zo uitrekenen. Jacobskreeg verleden jaar een wereldradio van 375 gulden. Dus dit is sowieso rond de 6. En het wou jij je laten verroesten? Ik zou niet weten hoe ik hem vast moest houden. Ik zal straks wel eens voor je kijken. Daar moeten toch boeken over bestaan? Ik ben nou helemaal geen watermens. Ik ga straks meteen naar de biep. Waar vist u op? Op wat hier zit? Oh ja. Mooie spullen hebt u daar. Ja, nieuw. Ja, dat dacht ik al. Kan ik u helpen? Graag. Ik ben er nog niet zo in thuis.
Met wat voor aas vist u? Heeft u geen wormen bij u? Nee. Houd u even vast. Je kan toch wel eens informeren bij zo'n club. Dan kunnen ze je precies vertellen welke mogelijkheden er zijn. Dat zei de dokter ook. Het gaat heus niet alleen om postzegels, oude munt of van die leuke dingetjes. Hoe heet het ook weer? Sigarenwandjes. Maar het gaat er helemaal niet om wat. De raarste dingen. Je kan je nog van opkijken wat er allemaal in zit. Bijvoorbeeld knutselen. Daar kan je van alles mee doen. En volgens mij hebben we nog hamers en alles. Een hobby. Dat heb je, of dat heb je niet. Dat kan je niet forceren. Daar moet je toevallig opkomen. Dat had Riep nog op zolder. Van Joost toen hij nog klein was. Dan heb je vast een begin. Wat moet je voorstellen? Ja, ik dacht... om je een idee te geven. Je moet er natuurlijk wat bij kopen. Maar wat? Een zakje spijkers? Klosje garen? Nieuwe vulling? Dacht je alleen maar te helpen? Ik dacht dat er een gereedschapkistje was en dat het alleen maar schoongemaakt hoefde te worden en aangevuld. Ik bedoel er niks mee. Weet je wat? Ik ga morgen weer vissen. Boterham. Oh ja, lekker. En dat vat, beter dan dat je koud vat. Bedankt.
U spreekt met Gorter. Maakt de personeelsafdeling van u. Er werkt bij u een zekere Helen de Vries. Afdeling fondsen. Nee, het gaat alleen om haar adres. Maar u hebt daar toch alle adressen? Oh, dan ben ik verkeerd verbonden. Apperiet komen vanavond eten. Oh, leuk. Wat was je aan het doen? Ik ben met iets bezig. Wat dan? Dat zeg ik niet. Geheimtjes. Nou, ik zal er niet in kijken, hoor. Ik ben veel te blij dat je lekker bezig bent. Zal ik nou eens ver moeten halen voor als ze straks komen? Ik kan best ook eens wat boodschappen doen. Oh, nee, dat doe ik wel. Ga jij nou maar met die kaartjes. Het huishouden, daar zorg ik voor. Maar dat is toch onzin? Waarom? Een man kan net zo goed van alles doen. Maar niet van die dure, hoor. Hier om de hoek hebben ze die lekkere van 3,15. Die ze in het winkelcentrum hebben. Die is lekker. 2,85. Zo, ik wou dat Ab ook eens wat in de huishouding deed. Reuze makkelijk. Ja. Je moet anders niet vragen wat zo'n flesje nou kost. Allemaal met de auto. Hij is er de hele middag voor ondergedoken geweest. Ja. Nou, ach, maar leuk het, wat jij geeft. Mag ik het vertellen? Wat? Nee. Laten ze nog even in spanning. Hè? Ach, vertel het nou. Dat moeten ze toch zelf weten. Maar als ik je ergens mee kan helpen, Ger. Anytime. Jij zeker. Nou, Ger, dan mag je eerst wel een dubbele levensverzekering nemen. Laatst begon ons tweede net te sneeuwen. Nou, wat we toen beleefd hebben. En wat heeft dat er nou weer mee te maken? We hebben het over heel wat anders. Wij gaan heus geen tv's uit elkaar halen. Hè, Ger? Nee. Dat is het niet. Vertel het nou. Doe niet zo flauw. Hij gaat tegenwoordig ook vissen. Wisten jullie dat dan? Dat wil ik zien. Wanneer gaan we, Ger? Ja, ik ga door de beek. Het weekend, daar houdt hij niet van. Dan is het overal zo drukkig, hè? Terwijl het juist de clue is dat je helemaal tot jezelf komt. Nou, die spanningen. Ga je dat ik binnenkort een snipperdag neem? Ik ben er dol op. Vis. Maar jij gooit je terug, hoor. Ik heb er hier in huis nog nooit een gehad. Hij houdt er niet van. Die levende beesten. Gaat hem de sport, hè? Ja. Ik zie het helemaal voor me. Doodstil, geen mens om je heen. En dan maar lekker naar dat ding zitten loeren. Hoe heet dat ook alweer? De dobber. Hij weet er al een heleboel van af. Boeiend, hoor. Ik wilde graag wat inlichting over uw dochter. Het gaat om een personeelfeest. We willen dat het
persoonlijke leuke dingen weten? Ja. Ja, het is dus eigenlijk alleen een beetje om mij op de hak te nemen. Bijvoorbeeld de hobby's, zoals gekke dingen doet. Nou ja, gek. Ik bedoel, speciale dingen. Iets leuks. Ja? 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 Nou weet ik misschien wat leuks voor je. Ik kijk niet hoor, maar ik dacht er opeens aan. Arie van Ben vertelde me dat hij... Hou dat door je mond. Ik ga vissen. Iedere dag. Morgen en overmorgen weer. Voortaan ga ik altijd vissen. De hele dag en 's avonds ook. Maar gisteren had je je kist helemaal niet meegenomen. Nou en? Dan ga ik zonder kist. Morgen ga ik weer zonder kist. Maar morgen is het zaterdag. Dan was je toch altijd vrij? En dan gingen we gezellig naar het winkelcentrum. Morgen is het zaterdag en dan ga ik vissen. En overmorgen is het zondag en dan ga ik weer vissen. Zonder kist. Nou, dan kan Ab de mensen een keer met je mee als je op zaterdag gaat. Ik ga meteen bellen. Ik ga alleen.
Weet je dat Ab steeds vraagt of je een keer met je mee mag? Als je ouder wordt, moet je oppassen dat je niet vereenzaamt. Dat lees je overal. Dan kan je iemand meekrijgen. En dan wel je beste vriend. Dan kan je meteen eens met hem praten. Je hebt iets. Je wordt ook met de dag magerder. Het lijkt wel of je het toch niet doet. Trouwens, je hoort toch altijd van een visseizoen? Wanneer is dat dan? Anders krijg je nog een bekeuring ook. Goedenavond, met Klomp. Mag ik uw dochter aan de telefoon? Helen. Ja, met Helen. Hallo? Heb je die van Ab? Of zat die in die kist? Koos, Ja? weet je wat het was? Ja, een verrekijker. Ja. Nou. Zeg. Wat is er nou? Niks.
Afdeling fondsen wilde ik. Ja. Maak je voor de Vries van u? Ik had gevraagd naar juffrouw de Vries. Dat moet een vergissing zijn, ik heb u nooit opgebeld. Kan ik nu juffrouw de Vries spreken? Telefoon, juffrouw de Vries. Hallo? Met Helen? Hallo, met Helen? Ja. Hallo, met Helen? Zo? Ja, Ger, ik heb het nou zo'n beetje van Koos gehoord. En... Nou dachten wij, als je nou eens wilt praten of zo... Je moet je toch eens uit de kerel. Zien jullie nou? Zo doet hij nog steeds. Al een week. En allemaal om dat mens. Dat smerige, vieze paard. Nou, Koos, zou je dat nou niet onder 4 ogen bespreken? Nee, misschien luistert hij nou jullie erbij zijn. Ik ben bang voor hem. Nou. Ben je zo'n bruut, Ger? Ik geloof dat wij eens even met elkaar moeten praten. En daarbij kunnen we de vrouwtjes missen als kiespijn. Ja, kom Koos, dan gaan we even naar de keuken. Je moet het me maar niet kwalijk nemen, maar ik doe het alleen voor jou. Ik meng me misschien in zaken die niet helemaal de mijne zijn, maar ik dacht... Ik bedoel... We hebben het toch altijd goed met elkaar kunnen vinden. Hoe lang kennen we elkaar nou al niet? Ger, je zit in moeilijkheden. Is het zo lekker? Jong zeker, hè? Hoe jong? Echt, tegen mij kun je vrij uitpraten. Ja, ik heb natuurlijk ook wel een keer wat meegemaakt, dat begrijp je wel, maar... ik vertel Riet ook niet alles. Nou? Ze is dat niet van je in verwachting? Nee hoor. Dan moet je eigenlijk niet even de sport zien. Oh ja, natuurlijk. Wat stom van me, ik was het helemaal vergeten. En? Ger!
kan niet meer. Ik kom zo. Proost, Ger. Ja, proost. Ik kan er niet meer tegenop. Wacht even. Hij doet het niet, hè? Ik kan er alleen niet tegen vechten. Verdorie. Kost je je naald. Ik moet er dan met iemand over praten. Denk je dat ik niet begrijp waarom je als een hondje achter dat kind aan zit? Nee. Ben jij niet een beetje een masochist, Ger? Masochist? Hoe kom je daar nou bij? Nou, gewoon. Dat ben je nou eenmaal. Anders zou je niet zo doen. Hoe? Zo? Ik had moeten begrijpen dat ik je meer warmte had moeten geven. Altijd maar samen zitten te lunchen. Maar we zijn ook altijd blind geweest. Ger, je hebt ook altijd zo je best gedaan om het te verstoppen. Altijd maar over je werk praten. Over je autootje. Of dacht je dat ik dat niet in de gaten had? Wat bedoel je nou? Dat ik soms niet van mijn werk heb gehouden? Je klets me wat. Dat je altijd alleen bent. Omdat er toch nooit iemand aan je luistert. Dan kan je zeggen wat je wil. Daar heb je niks om over na te denken. Zo is het ook altijd geweest. Ik heb je nooit iets normaals horen zeggen. Zeuren, kletsen en onzin verkopen. En tegenwoordig nog drinken ook. Masochist. Dat doet mij een masochist. 10 jaar lang heb ik naar je zitten luisteren. Naar je pijntjes, je kwaaltjes, je dokters, je operaties. Hoofdpijn, keelpijn, kiespijn, constipatie, darminfectie, depressie, gewrichtsreumatiek, gezwollen enkels, galstenen, geelzucht, gestoorde nierfunctie, liesbreuk, likdoorns, knieholtontsteking, kliervergroting, gestolde bloedingen, opvliegingen. Wat is er nou toch met je, Ger? Tja.
Je mag weer kijken. Gerard, je mag me nu kussen. Ger, je bent toch een jonge vent? Wat houdt ons tegen? Alles wat er tussen ons is geweest. Ik heb tenminste altijd gedacht dat jij dat ook zo voelde. Dat je me begreep. En nou zie ik dat dat voor jou niks betekende. Heb je dan altijd zitten huichelen? Heb je dat allemaal hierom gedaan? Je bent een grote, domme jongen. Als je werkelijk van me gehouden hebt, zoals je zegt. Ik ben altijd eerlijk tegen je geweest, maar nou heb je alles stuk gemaakt. Nee, Gerard. Het is niet stuk. Je moet alleen durven. We kunnen alleen nog maar echt gelukkig worden. Kom dan toch. Hoe kun jij zo laag bij de grond? Moet je nou echt niks eten? Ik kan het zo voor je opwarmen. Ik begrijp het best. Je wilt gewoon een tijdje alleen zijn. Of denk je dat ik dat niet begrijp? Het heeft iedereen wel eens. Eruit. Ze heeft me alles verteld. Alles. Ja? Waarom? Waarom?
Nou, wordt helemaal goed. Hoe durf je? Zo'n viezigheid. Ik had de politie erbij moeten halen. Nee, niet doen. Blijf hier. Ik zou niet weten waarom. Jullie vissen het maar uit. Ga je dan niet aan de politie? Ik beloof je dat het niet meer gebeurt. Hè, Ger? We gaan morgen naar de dokter. Hij is overspannen. Hij is al een hele tijd overspannen. Dat is alles. Hij wilde helemaal niks van je. Blijf van me af! Ger, rustig nou. Ze gaat hier naar de politie. We gaan morgen naar de dokter, hè? Ik weet heus wel dat je er niks mee bedoelde. Ik ken je toch? Weet je wat hij ermee bedoelde? Hij wilde... Nee. Hij wilde gluren. Nee. Hou je mond. Hij wilde... Hou je mond. Nee, kom. Hou je mond. Gerrie. Gerrie. Ik had... Nou? Ger, kerel, rustig. Hou je kalm nou, hè. Wie is dat? Ga weg. Pak hem dan. Hij is gek geworden. Ja, Pak hem dan. Ja, laat dat maar even aan mij over. Doe nou, kerel. Dat is toch helemaal niet voor jou om je zo aan te stellen. Heus, alles komt weer goed. Ga weg. Stoot hem niet erop. Flap toch. Doe dan, kerel, je bent jezelf niet. Werkelijk, morgen dan lachen we er weer om. Lachen? Met jou? Ik kan me niet herinneren dat ik ooit om jou heb gelachen. En ook niet om die vrouw van je. Maak het ons dan niet zo moeilijk. Nee. Ger. Laten we er nou gewoon over praten. Ik wil best toegeven dat ik stom heb gedaan. Ik wil het weer goed maken. Zal ik een sigaret voor je aansteken? Maakt me heus niet bang. Laten we er gewoon over praten. We kunnen er toch over praten? Ik begin nu net een klein beetje te begrijpen. En zo'n klein kind ben ik nou ook weer niet. Oh, wat leuk. Hier ga ik altijd zwemmen. Is ook toevallig?
begrijp het niet, hoor. Voor hetzelfde geld waren we dood geweest. Als u me aan het gaan, doe ik alles wat u wil. Dan ga ik ook niet naar de politie. U hoeft er helemaal niet zo'n toestand van te maken. Ik vind u best leuk. Ik was ook helemaal niet naar u toegekomen om het aan uw vrouw te vertellen. Waarom denkt u dat ik naar u toegekomen ben? Voor u. Laat u me nou weggaan, meneer Klomp. Ik heb nou mijn straf wel gehad, hè? U wilt me eigenlijk helemaal geen kwaad doen, hè? Dat dacht ik steeds al. Ik vind het helemaal niet erg dat hij dat wil. Ja,